This week, our real journey finally begins. We leave the Netherlands and head back to Austria, with Zell am Zee as our first stop. Traveling to your heart. We attempt our first little caravan upgrade. Will it actually go as smoothly as we hope? We hike through the Alps. I head up to a mountain hut for a job interview for the winter season, and somehow our caravan ends up on a brake test. So what went wrong this time? Let's find out. Kijk, en eens even plezier hebben van de nieuwe fietsdragen. Hoppa! We zijn onderweg en we rijden net in Duitsland en dat voelt dan toch een beetje alsof je echt op vakantie bent nu. Als je in Nederland rijdt voelt het nog een beetje alsof je elk moment naar de Albert Heijn kan gaan. Dus we rijden in Duitsland, dus het vakantiegevoel begint meteen steeds meer te komen. Alleen het was nog wel even vandaag, het was best wel weer meer werk dan we dachten. We dachten we gaan first thing in the morning. Nou, dat gebeurde natuurlijk niet. We moesten nog van alles doen aan de caravan. En ook als je spullen gaat pakken voor een jaar, dan heb je in één keer best toch wel weer heel veel spullen. Maar we hebben toch nog mooi wat klusjes kunnen doen vandaag. Er moest zo'n hoop gebeuren. Meer inderdaad als dat we dachten. Ja. Maar het is gelukt. Hoe laat is het nu? 9:10. Ja, Het is wel mooi nu met de zonsondergang. Of tenminste de zonsverduistering. Zonsverduistering, ja. Kijk hoeveel mensen daar staan, hè? Holy wow. Hoe zie je, joh? Er zijn nu heel veel mensen ook langs de kant van de weg en zo. Op de viaducten. Ja. Zijn wat hoger natuurlijk. Nou, de zon in de rug. Dat is een beetje jammer. Ik kan af en toe een beetje kijken, hè? Het lijkt net zo'n najaarszon nu. Als je die kleur ook in de bomen ziet door die droogte. Dat die bladeren ook al zo rood en zo bruin zijn. En nog gelukje met matras vandaag. Viel net mee, hè? Viel net mee. Die man was al weg. Maar hij is ook voor ons teruggekomen. Ja, dat is wel Gelukkig. fijn. We hebben toch maar besloten dat omdat we een jaar in de caravan gaan slapen, dat we ook wel een iets beter matras willen. Ik denk dat de matras net zo oud is als de caravan. En de caravan is van 2009. 9, dacht ik. Ja. Ja. Dus nieuw matras en hij paste gewoon in één keer. Dus dat heb je echt perfect gemeten. Geluk en wijsheid, denk ik. Maar Dus we hopen het dat... gras drukt een beetje in hè, als je met het vormpje drukt. Nee, hij paste echt. Hij past er goed. Ja. Jannah, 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 du hast recht, es ist heiß hier im Wagen. Oh, Jannah, Jannah, du bist ja auch zugeknüpft bis an den Kragen. We zijn inmiddels al een poosje onderweg. Dus we kijken, we moeten nog een kleine 400 kilometer voordat we in het Zell am Zee zijn. En wij kwamen net onderweg onze vrienden tegen die jullie kennen van de wintersportvlog, Vincent en Rinske. Die kwamen natuurlijk niet geheel ontoevallig tegen. En dit is altijd voor ons zo'n momentje om te denken, ja, we zijn onderweg naar Oostenrijk. En voor onze fanatieke wintersporters of Oostenrijk-liefhebbers, dit is toch wel altijd een momentje. Laat vooral even weten
of dit voor jullie ook herkenbaar is. Dit is voor ons heel fijn. We zijn echt onderweg nu. En onderweg is het ook wel heel leuk om op de weg te kijken wat je allemaal tegenkomt. We zien eigenlijk nooit een Polar. Maar we kijken stiekem ook altijd een beetje naar de K-bus. Want die vinden we ook echt, dat vinden we zulke mooie caravans ook. En dan kijken we altijd op wel wat rijdt er op de weg. En er rijdt nu heel veel op de weg. Ik denk dat de vakantieperiode toch een beetje langzaam aan zijn eind komt. En het voelt wel heel luxe om dan juist nu te gaan. Dus we zijn benieuwd. Nog even een stukje doorkarren. Het is inmiddels, laten we even checken, 9:30 en we zijn net aangekomen in Zellamzee. Eigenlijk ging alles echt super goed met de caravan rijden. Is hier heel fijn. Grote wegen. Marijn is even mijn piespot aan het klaarmaken. Dat is echt heel fijn. We staan gewoon op een parkeerplaats, want we waren veel te laat voor de camping. Het schijnt ook dat hier alles vol zit. We hopen dat we hier geen problemen mee krijgen. Ja, we gaan ook echt alleen rusten. We parkeren de caravan. We eten even wat. Kijk eens aan. Gewoon nasi. Ja, het blijft toch ook wel gewoon niet alleen met vakantie. Het blijft ook gewoon normaal. Dus we moeten ook gewoon normaal eten. Dat is wel een beetje ons voornemen. We gaan lekker slapen zo. We zijn best wel taai van het rijden. Alhoewel als het echt wel heel goed ging. Gaan we zo lekker slapen. En dan morgen gaan wij een rondje om het bierhard lopen. Zoveel zin in. We hebben al meer dan een week niet hard gelopen. En eigenlijk doen we dat wel 2-3 keer per week. We vinden het allebei heerlijk om te doen. Want het is echt een moment dat we nergens over na hoeven te denken. We zijn allebei best wel druk met van alles. Dus morgen gaan we lekker om het meer hardlopen. Dat vinden we echt heerlijk. Dus wekkertje 6 uur, misschien wel 5:30. Sportschoenen aan, rennen. En dan gaan we de caravan parkeren bij de Arijt. Voor de kenners onder ons. Ja, fantastische plek. Bij de Arijt staan in de zomer met de caravan. Dus daar komen de nodige filmpjes en foto's ook van. Daar zul je Marijn hebben. Hij heeft een hele belangrijke taak voor mij gedaan. I am so happy with that. Kom je naar de wc? Gaan we naar de wc? Grote of kleine boodschap? Nou, doe maar klein. Met 30 graden, alleen kleine boodschap. Oké, check. Wij gaan eten, wij gaan slapen en we gaan morgen lekker hardlopen om het meer. Tjus. Ik denk dat we wel kunnen stellen dat ons nomadenbestaan nu echt is begonnen. Vanochtend hebben we hard gelopen rond het meer en we stonden weer op een parkeerplaats. Dit keer weer bij een zwembad, net als afgelopen de nacht ervoor. Het is echt nog heel erg zoeken naar spullen. Er is nog koffie, gelukkig. En een heleboel andere zooi. We zijn nu op de parkeerplaats bij Arijt in Zellamzee. Daar hebben we even de caravan nu neergezet, zodat we even op het gemakje kunnen douchen. Op het gemak kunnen ontbijten. Marijn heeft zo meteen nog een paar meetings. En dan gaan we hier ook even wat klusjes doen aan de caravan. We willen de nieuwe luifel proberen. We willen... Oh, veel water.
We willen de nieuwe luifel gaan proberen om aan de camping vast te maken. En er moet hier echt nog heel veel opgeruimd worden. Want we zijn elke keer als we willen slapen of eten, zijn we allemaal spullen aan het verplaatsen van bed naar de tafel en andersom. En dat is echt helemaal niet handig. Ik ben lekker koffie aan het zetten met de percolator. Wat ons betreft de allerlekkerste koffie. Ik ben benieuwd hoe jullie daarover denken. Misschien drink je wel helemaal geen koffie. Dat kan. En dan gaan we even lekker ontbijten in het zonnetje. Heerlijk. Wij kunnen echt geen genoeg krijgen van het meer. Dus we hebben nu de fiets gepakt. En we zijn een rondje om het meer aan het fietsen. Hé, maar wel de andere kant op dan dat we vanochtend hebben hardgelopen. Wauw! Dit is toch wel heel mooi, hè? Op het fietsje bij Arijd. Normaal gesproken lopen we hier in de winter met onze skis. De cabrio bar. Waar we na de dalafdaling graag even uitrusten in de winter. Dicht nu. Hier de beruchte dalafdaling. Het ziet er toch liefjes uit zo, hè? Daar heb ik aardig wat keren staan ploeteren. Om nog beneden te komen. We hebben een nieuwe zakluifel gekocht. We hebben ook even gekeken om een, hoe noem je zo'n ding, cassetteluifel te kopen. Maar dat werd toch een beetje zwaar voor de caravan. Dus toch een nieuwe zakluifel. De vorige zat een scheur in. Zowel in de hoes als in de aanhechting tussen het einde van de buis en het doek. Dus via Marktplaats hebben we voor ons een nieuwe, maar een tweedehandse gekocht. Die gaan we eens even kijken om er nu op te zetten. Dus hopelijk maken we er geen ruzie over. Maar dat gaan we zo meemaken. Oké, nou. Want kijk, die zak is flexibel. Ja? Dus we halen in de buis die erin zit, die rol je dus af. Die is niet flexibel. Natuurlijk rolt hem af. Dan heb je niet flexibel daar. Ja, oké, nou let's go. Hij gaat toch nog een keer nat regenen. Dus, sommige mensen halen elke keer de luifel eraf als ze gaan rijden. Ik moet even opletten. Gaan we even schoonmaken, 8 minuten. En dan gaan we hem opzetten. Daar zitten we. Ik hoop dat je dorst hebt. Proost. We zijn niet helemaal zonder reden naar deze camping gegaan. Want deze plek, waar nu dit kleine tentje staat, wordt onze plek voor komende winter. En die wilden we heel graag al even bekijken. Geen apres-ski nu hier, hè? Ik heb nog een leuk filmpje dat ik daar sta te dansen. Oh ja. Die kan ik wel even bijplakken zo. Het is niet druk, hè? Ik denk dat tijd is om even te proosten.
radlertje. 0.0 hè? Limonade is lekker, hè? Heel lekker. Vind je jammer dat we geen brood mee konden nemen? Nee, dit gaat goed zo. Is Volgende dat... keer met frietjes. Ja. Ik heb net mijn Rijn al uitgezwaaid. Ik ga in mijn eentje omhoog. Ik krijg dat baantje naar boven. Omdat ik ga kennismaken bij een bergrestaurant. In de hoop dat ik daar deze winter kan werken. Dat lijkt me super leuk. We zouden eigenlijk lopend omhoog gaan. Maar we zijn gisteren onder bergen geweest. En eergisteren hard gelopen. En ik heb een beetje spierpijn en een beetje last van mijn knie. Ja. Ik kom net naar beneden van mijn kennismakingsgesprek in de bergen. En ik was best een beetje zenuwachtig. Want ik had een mailwisseling in het Duits gedaan. Want ik dacht, nou, het staat netjes. Maar ik kan helemaal niet zo goed Duits. Dus ik had het wel heel simpel Duits gehouden. Ik denk, hè, dan lijkt het nog wel alsof ik het zelf heb geschreven. Dus ik vroeg, nou, mag het dan in het Engels? En dat was ook helemaal oké allemaal. Maar ik vond het allemaal een beetje spannend. En ja, ik heb ook nog nooit zo'n gesprek in het Engels gevoerd waar ook echt iets van afhangt. Maar het ging allemaal super goed. Het was echt een heel gezellig gesprek. Het was een heel fijn gesprek. En ja, ze gaan zeker nog wat van zich laten horen. Dus ja, ik ben er echt heel blij mee. Ik vind het super leuk. Hoe gaaf zou het zijn als je dan gewoon hier een heel seizoen bent in de winter. Dat je kunt gaan skiën en dat je ook nog gewoon in de Alpen kunt werken. Ja, het lijkt me echt helemaal te gek. Dus ik hoop echt dat dat wordt. Maar ik ga pas eind september, begin oktober daar wat meer over horen. Want dan gaan zij de puzzel compleet maken. Om te kijken welke mensen wij nodig hebben. Superleuk. Ik heb er helemaal zin in. Nou, we fietsen nu bij de Ossiacher Zee in Zuidoostenrijk, in de deelstaat Carinthië. En we zijn hier 2 jaar geleden heel toevallig ook geweest, op bezoek bij mijn neefje. En dat doen we nu weer. Dus hebben we toch nog een beetje het gevoel van thuis als we onderweg zijn. Lekker om af en toe even geen 35 graden te hebben. Zeker met fietsen en de dingen die we moeten doen. Dus de luifel die we erop zetten. Dus dit beter weer. Oostenrijk. Ja? Leuk hè? Leuk om naar een bootje te kijken. Ga jij eens even kijken of we lekker dingetjes hier in de tas hebben Een zitten. beetje een wipwapstoel hier. Oh. Moet het vakje openstaan hierboven? Nou, maakt niet heel veel uit. Een lekker plekje om te lunchen. Kippers? Ja, en hummus. Appel? Broodje? Ja, misschien we eerst even het brood op moeten eten. Wil het niet roosteren? Oh, dat mag ook. Zeg je, dan is het niet goed. Dat duurt te lang, daar wordt het niet lekker van. Nou, dat kan wel. We hebben ook namelijk nog ei. Dan kunnen we Ik denk dat het nu al best wel hard is eigenlijk, hoor. dan doen we even een eitje bakken. En dan roosteren we een broodje bij. Ik denk dat het nu niet zo lekker meer is. Ga hem even roosteren. Goed. Je kunt hem vanavond eten met groenten. Groente, joh. Een lekker krakketje met hummus. We zijn aangekomen bij de Oostenrijkse AWB. Meestal niet een heel goed teken. We gaan eens even kijken of ze iets voor ons kunnen betekenen. Want we durven niet helemaal verder te gaan met de caravan. Oké. Mag gelijk even vertellen? Gelijk even bellen. 1, 2, 0. Nummer dat gebeld
gemeld heeft, is niet in gebruik. Dat was nou 126. Ik moest ook nog naar de bouwmarkt. En het begon echt keihard te regenen. Het weer is echt helemaal omgeslagen hier. En ik weet dus niet of ik het dakluik van de caravan heb dichtgedaan. Eerst de ANWB en nu het dakluik. Laat het alsjeblieft een beetje meevallen. Marijn, wat denk jij? Dakluik wel of niet dicht? Ik hoop het voor je. Voor mij? We zijn samen weggegaan. Het zit ons niet mee. We moeten eerst naar de ANWB bellen. Dan twijfelen over het dakluik. Het weer is compleet omgeslagen. Maar is daar wel een McDonald's? Nee, we gaan niet naar de McDonald's. En als het weer de zon komt, dan hebben we deze. Ja, Ik ga snel door, het gaat regenen. en maar rennen. Nou, het weer is nog echt steeds om te janken. Maar we hebben wel één klein gelukje. Ik heb het dakraam dicht gedaan. Ondanks dat we nog geen oplossing hadden gevonden voor ons probleem met de caravan, gaan we ons toch verplaatsen. We zijn overigens veilig genoeg om de weg op te kunnen gaan. Vandaag zullen we de tijd gebruiken om een permanente oplossing te gaan vinden. Alsof we eindelijk een plek hebben gevonden die naar de rem wil gaan kijken. We zijn lekker aan het lunchen. Op een aanhanger. Bij een aanhangergarage. Terwijl Poekie Polar. Terwijl de Polar wacht tot hij geholpen wordt. Deze mensen hebben ons ontzettend goed geholpen en met heel veel geduld. Wij hadden nog een pakje stroopwafels in onze caravan. Nou, die hebben ze dik verdiend. Er bleek gelukkig niks ernstigs aan de hand te zijn met de handrem. Ze hebben hem iets verder afgesteld en ze hebben ons ook nog het advies gegeven om goed naar de lading en het gewicht van de caravan te kijken. Dat gaan we zeker doen. De remmen zijn heel uitgebreid getest. Alles doet het nog. Alles is goed. Dat geeft ons een ontzettend geruststellend gevoel om door te rijden naar Slovenië. Volgende week in Blue Line Traveling steken we de grens over naar Slovenië. Daar zien we ontzettend veel gave dingen. Doen een enorm vette hike. En nemen we jullie graag weer een weekje mee in ons caravanleven. Bedankt voor het kijken en laat vooral aan ons weten wat je hiervan vond. Blue line traveling.